Venray verkozen tot beste binnenstad 2011-2013. Wie had dat 40 jaar geleden nog durven denken? In de jaren 70 stond het Venrayse centrum nog in de kinderschoenen. De echte grote winkelketens waren in het Venrayse centrum nog niet aanwezig. Fietsvrij was het centrum van Venray in de jaren 70 zeker niet. Er mochten zelfs auto's rijden door het centrum die op de grote markt mochten worden geparkeerd. Venray was vooral bekend vanwege zijn psychiatrische zorg die in de jaren 70 geheel werd vernieuwd. En ook de Venrayse scholen hadden een hele mooie naam in de regio. In de jaren 70 maakten de mensen in Venray zich vooral zorgen over de woningnood. Wilde de welvaart in Venray groeien, dan moesten er volgens de mensen woningen worden gebouwd. In 1971 discussieerden een aantal prominente Venraynaren over hun zorgen en ideeën in de Venrayse Schouwburg. Deze van ontvolk zou zijn geweest. Er is hier in Venray van oudsher een heel klein dorpscentrum geweest, wat nou door de enorme groei gewoon te klein is. En daar is dus blijkbaar een enorm mooi plan voor, wat dus al jaren plan is gebleven en veranderd, maar waar heel weinig van terechtgekomen is tot nu toe. Maar bedoelt u dan ook middenstandszaken? Ook middenstandszaken. Het groeit hier dus hard, maar dat gaat dus een beetje slordig. Wat vindt u bijvoorbeeld nu nodig? Groot winkelbedrijven meer? Ja, daar is hier behoefte aan, een groot winkelbedrijf. En ik geloof dat er ook plannen zijn om hier dus verschillende bedrijven te vestigen. Maar de ruimte en de vorm is er nog niet voor. Dat staat dus op papier. Ja, ik dacht hier voorafgaande dat het belangrijk was om juist op een gegeven moment een luchtopname te maken van een bijzonder interessante bebouwingsstructuur, de stedenbouwkundige structuur van Venray zelf. Heeft dus de bekende torstructuur, dus met de kern, een hele specifieke kern, met de grote straat, de schoolstraat met aan beide zijden de twee marktjes, de grote markt en het Zeniusplein. En daaromheen weer een grote ring, dus echt van klein naar groot gewerkt. En daar zijn inderdaad een hele hoop mogelijkheden in om een bestemmingsplan naar voren te brengen. Dat gaat uitgevoerd worden, meneer De Rode. Het centrumplan heeft niet zozeer de bedoeling om te saneren. Dat is een proces dat hier toch wel langs de weg van de geleidelijkheid zijn effect zal hebben. Maar het is vooral de bedoeling dat het centrum de mogelijkheden gaat bieden om een behoorlijke verkeersafwikkeling te krijgen, waardoor de typische centrumfunctie beter tot zijn recht gaat komen. Het plan is rijp voor de aanpak. Realisering ervan zal staan of vallen met het verwerven van rijkssubsidie. Ze doen wel hun best, de winkeliers, om de winkels mooier te maken. En dat is ook al in de 10 jaar dat ik hier woon al wel gebeurd. Maar om eens iets leuks of aparts of iets chics te kopen, dan moet je naar Venlo gaan en naar Eindhoven, want dat kan hier niet. De mensen die hier iets verkopen, verkopen wel iets goeds. En ze beduvelen je nooit. Je kunt overal naar binnen gaan, je krijgt overal kwaliteit en goed spul. Nou, ik ben eigenlijk wel een beetje een andere mening toegedaan. Ik vind dus dat Venray echt wel goede winkels hebben en dat je hier dus wel redelijk goed terecht kunt. Ik bedoel, maar Venray is niet zo'n staat dat ze dus extra grote winkels kunnen hebben. Dan zul je inderdaad al naar Venlo of naar Eindhoven moeten en dan heb je toch goede verbindingen. Ja. Het is wel opmerkelijk dus dat juist de laatste jaren een heel wat winkelbedrijven doen aan verbetering van hun assortiment en van de winkel. Wanneer wij willen hebben dat Venray die voorzieningen krijgt die de grotere steden hebben, dan zullen we moeten zorgen dat Venray ook inderdaad kan groeien. En we hoeven hier geen van alle reclame te zitten maken voor Venray, want Venray zal het zelf verrooien. Het enige probleem wat wij op het ogenblik hebben is nog steeds die woningbouw. En als wij voldoende woningen zouden krijgen, bijvoorbeeld de eerste 2000 meteen, dan los je meteen een aantal problemen op natuurlijk. Want dan krijg je hier een aanzet van bevolking. Dat impliceert onmiddellijk dat je dan ook weer een grotere winkelstand krijgt. Dat je de institutionele beleggers hier naartoe haalt. En dat is het hele probleem van Venray. Venray kan het zelf wel rooien. Het enige wat ons ontbreekt is geld, gewoon veel geld. Is er woningnood in Venray? Er is een schrikbarende woningnood in Venray. Op het ogenblik zijn er al meer dan 1000 woningzoekenden. En dat stijgt per jaar met een 1, 2, 300. Men stelt wel eens, men moet 4, 5, 6, 700 woningen per jaar bouwen. Maar ik geloof dat we er op deze manier nooit uitkomen. Wij zijn er op het ogenblik al volop mee aan de gang. We hebben namelijk het tempo van de woningbouw verhoogd van ongeveer 150 à 200 woningen die in de afgelopen jaren werd behaald, tot 600 woningen
per jaar nu en in de komende jaren. En daarmee zijn wij ervan overtuigd, kunnen wij de woningnood binnen volkomen redelijke proporties krijgen. Daarnaast streven wij er ook naar om te zorgen dat de kwaliteit van de woningbouw bijzonder goed gaat worden. En in dit verband is het interessant om het nieuwe bestemmingsplan Bruuske te noemen, waar wij op het ogenblik net mee gestart zijn, waar het woningbestand neerkomt op 24 woningen per hectare en waar ongeveer 1/3 van het totale plan uit openbaar groen bestaat. En dat is geen kijkgroen, maar leefgroen. En zijn het betaalbare woningen? Het zijn inderdaad betaalbare woningen, ofschoon wij natuurlijk ook de gevolgen ondervinden van de forse huurverhogingen die overal te vinden zijn. Daar komen we ook niet onderuit. In verband met mijn werk had ik 2 mogelijkheden, 2 gemeentes. Waarom heb ik Venray gekozen? Heel eenvoudig, alleen maar om het onderwijs. Er werd mij verteld dat in Venray enorme scholen waren. En ik heb hier de gebouwen gezien waar onze jongens, of mijn jongens en alle andere jongens en meisjes dus een opleiding krijgen. En ik moet u zeggen, dit frappeert mij, dit is geweldig. Voor een gedeelte hangt dat samen met het historische verleden van Venray, dat hier 300 jaar geleden, toen het nog buiten het gebied van de 7 provincies lag, hier een Latijnse school ontstaan is, die speciaal, zoals meneer daar straks al opmerkte, bedoeld is als een opleidingsschool voor geestelijken die dan naar het gebied van de Hollandse zending of de Missio Hollandica zouden gaan. En die school, als Latijnse school 300 jaar geleden begonnen, is hier blijven bestaan en uitgegroeid in de laatste, laat ik zeggen, 20 jaar zo ongeveer, tot een grote streekschool voor heel Noord-Limburg en nog een stukje van Oost-Brabant. Was dat een bisschoppelijk instituut? Nee, dit was een instituut, dus zuiver op particuliere basis en wat aan de hand door de orde van de Franciscanen is overgenomen. En daarnaast had je de grote school voor de meisjes, het internaat van Jeruzalem. In 1838 zijn hier 7 Ursulinen aangekomen in de Huifkar vanuit Tildonk. En zijn begonnen, al kort na hun vestiging, met een meisjespensionaat. Waar dus behalve lager onderwijs aan de kleine kinderen ook middelbaar onderwijs, zal ik het zo maar even noemen, vrij programma uiteraard, werd gegeven. En een jaar of 20 na de vestiging zijn we begonnen met een normaalschool, die dan is blijven bestaan tot 1915. In 1915 is het gymnasium opgericht, het eerste katholiek meisjesgymnasium in Nederland, en in 28 de MMS. Beide zijn aflopende schooltypen, zoals u weet, het gymnasium Oude Stijl en de MMS Dito. En nu zijn we dus sinds enige jaren naar de Mammoetwet, dus scholengemeenschap. En als ik even mag onderbreken, heeft de Venrayer daar zelf van geprofiteerd? Voor de oorlog was het inderdaad bijna uitsluitend leerlingen die van buiten kwamen, van Nederland, ook van het buitenland, nog voordat het officiële gymnasium er was. Maar na de oorlog is het in een zeer snelle vaart omgevormd in een streekschool. Over het onderwijs. Iemand nog iets heel belangrijks misschien, anders dan laat ik dat graag voor wat het is. Zo'n ander facet, dat zijn de psychiatrische Ja, ik wou zeggen, helemaal niet genoemd. Ja. die moet dus wel begrijpen dat Venray dus eigenlijk in Limburg een grote naam heeft op het gebied van de geestelijke volksgezondheid. Waar we dus in het begin van deze eeuw, sinds het begin van deze eeuw, 2 grote psychiatrische centra hebben, dus voor mannen, Sint-Servatius, wat dus 1000 patiënten heeft, en voor vrouwen, dus Sint-Anna, wat ongeveer 800 patiënten heeft. Gezien ook het feit dus dat deze geestelijke volksgezondheid in de naaste toekomst eigenlijk nu al zich heel anders opstelt dan, laten we zeggen, een 30, 20 jaar geleden, en dus eigenlijk langzamerhand steeds meer integreert in de hele Limburgse bevolking en dus de gemiddelde Nederlander veel meer te maken krijgt. Niet, ik wil niet zeggen met de psychiater, maar dan toch wel met psycholoog, met maatschappelijk werk. Is dit in Venray een enorm gebied en van enorme betekenis. Ja, die integratie is er eigenlijk al jarenlang geweest, maar misschien dat die toch de laatste jaren steeds sneller verloopt. Er zijn altijd contacten geweest met de Venrayse bevolking. Niet alleen door het personeel dat hier werkt natuurlijk en hier woont, maar ook de gezinsverpleging bijvoorbeeld. Maar er is ook een andere contact de laatste tijd, mensen die in de WSW-werkplaats hier in het dorp werken, in industrieën werken. Maar er is ook een tegenovergesteld contact. De psychiatrische centra hebben altijd veel mogelijkheden geboden aan de Venrayse bevolking. Bijvoorbeeld op cultureel gebied, toen Venray nog geen eigen schouwburg had.
op het gebied van de sport bijvoorbeeld. We hebben op Sint-Servatius met name een zwembad overdekt. We hebben een grote sporthal. En daar wordt waar mogelijk dus door de Venraïse bevolking groot gebruik van gemaakt. Bijvoorbeeld de laatste tijd met de training voor de zeskamp, waarin Venray dus ook meedoet. Daar wordt veel van de training verricht op de gelegenheden die Sint-Servatius biedt. Dus ik geloof dat het gewoon eraan meehelpt de nieuwe gedachte in de psychiatrische behandeling, namelijk de patiënten niet isoleren, maar contact laten houden met de gemeenschap, dat gewoon een versterking van die idee betekent als men zo dus zijn terreinen en zijn mogelijkheden ook voor de Venraïse openstelt. We zijn dus in het gelukkige bezit van de Schouwburg. Dat is uiteraard een uitvloeisel van de ontwikkeling van Venray. Naast het leven, wonen en werken moesten we dus ook gaan zorgen voor de ontspanning en recreatie. En dan zijn we dus 6 jaar geleden begonnen met deze Schouwburg. We hebben dus geen belast verleden. We zijn dus niet traditioneel, als men dat als een kwaad woord mag beschouwen in de cultuur. We zijn dus erg breed van opvatting. En naast het totale pakket van voorstellingen wat je in Nederland te zien kunt krijgen, brengen wij alles op cultureel gebied wat je maar verlangen kunt. We generen ons niet om het volkstheater hier te brengen. Wij willen ook een volkstheater zijn. En daar zijn we wonderwel in geslaagd. Daarnaast speelt natuurlijk het grootste deel van het culturele leven zich hier in dit gebouw af. En een van de meest positieve dingen op dit moment vind ik dat het verenigingsleven, ik denk hier aan de harmonieën, de koren en fanfares, hier iedere zondagochtend een zondagmatinee geven, een soort promenadeconcert. Wij hebben genoeg materiaal en ik moet u dankbaar zijn voor datgene wat u heeft willen doen. Want u heeft gewoon vanuit onbekendheid met het medium gewoon spontaan gereageerd om hier te komen meewerken aan de film die we willen maken. Er zullen een aantal aspecten gewoon moeten sneuvelen, maar ik geloof wel dat ik nu bijna verplicht ben om er een propagandafilm van te maken.